is de grote dikke reus. Dat is echt wel een grote dikke reus, hè? Ja? En elke dag gaat hij op jacht. Want hij doet niets liever dan kinderen vangen en ze opeten. Ben u al bang? Die kinderen zijn snel. Gelukkig zijn ze snel. En de reus is gelukkig traag. Maar toch krijgt hij ze altijd op. Want reuzen hebben 7 levensdagen en daar komen ze super snel weer vooruit. Ja, reus. Oké, dus daar is de reus en die pakt al die kinderen mee. Dat is wel een beetje, ik zat dat niet zo leuk.